Ik ben Maarten en in mijn gewoon leven ben ik ingenieur en werk ik in de machinebouw. En ik wou heel graag iets van verandering brengen. En ik was heel veel bezig met consumentengedrag van de consument. En ik dacht, ik wil er graag iets aan doen. En dan ben ik een winkel begonnen, eerst in Hulst vorig jaar. Sinds november heb ik een pop-up winkel opgestart met allemaal lokale producten van Zeeland, uit Nederland en het Waasland. Omdat ik vind dat lokaal over de grenzen heen gaat. Dus heb ik ook een stukje van het Waasland meegenomen. De producten die haal ik van verschillende producenten uit de streek. Er zijn heel kleine bij. Er zijn mensen bij dat als hobby maken pepersaus maken. Of een professionele ketchupmaker hier ook in Grauw. En op zijn eigen kleinste fabriek van Nederland. En dan ook heel veel brouwers, er zijn hobbybrouwers, ook professionele brouwers zoals Vermeersen of Brouwerij De Kip uit Ossenisse. Maar er zijn ook grotere spelers bij. De binding met dit pand is ontstaan vorig jaar. Dan heb ik samen met Emil hier producten gezet, bioproducten in de winkel. En zo is eigenlijk de samenwerking wel ontstaan. En toen is de winkel dichtgegaan eind maart dit jaar. En dan is eigenlijk zo het idee blijven leven wel, van ja, waar zou ik terug komen opstarten? En dan is in één keer het idee gekomen van bij Emil is te gaan horen. En dat was eigenlijk direct, hij was direct ook heel enthousiast en we waren de hele tijd over een win-win situatie. Je weet dat dat lokaal ergens geproduceerd is van iemand dat dat met liefde gemaakt heeft. Dus dat is eigenlijk moeten gebeuren zijn, een beleving, dat vind ik heel belangrijk. Doe mee ook deze prachtige locatie hier, en dat zie je hier in de winkel bijvoorbeeld. Hey, dag Sonja. Hey, misschien kan jij iets meer vertellen over de producten die jullie hier verkopen? Ja, zeker. Leuk. Top. We hebben zelf een biologisch akkerbouwbedrijf. En ja, omdat ik zoveel mooie producten had, vond ik dat leuk om daar zelf een winkeltje te starten. En daar verkopen we alle onze eigen producten in, zoals de bloemkool en de broccoli en wortels. En we hebben volop aardappels. Hoe is die samenwerking eigenlijk ontstaan? Ja, wij hebben al natuurlijk enkele jaren ons winkeltje hier. En Maarten die is in Hulst begonnen. Daar hebben wij eigenlijk ook, toen hij in Hulst zat, hebben wij onze producten daar ook neer mogen verkopen. Bij Maarten kriebelde het natuurlijk ook om weer, om weer iets op te starten. En ik wilde eigenlijk ons winkeltje een nieuwe boost geven. Dat het toch wat meer onder de aandacht kwam en ietsje uitbreiden. Op zo'n manier vonden we dit een hele mooie locatie. En een initiatief om dat samen te brengen. Deze streek, of waar kom je vandaan? Ik ben zelf afkomstig van de Belgische Kling. Ik ben daar opgegroeid op Kampje voor Bedmar, waar mijn vader de eigenaar van is. En nu wonen wij al 4 jaar in Sint-Jansteen, samen met mijn vriendin en ons pasgeboren kindje. En ja, we wonen er heel graag. We vinden Zeeland alle twee prachtig voor te gaan wandelen, voor te gaan fietsen. We wonen vlakbij de bossen in Sint-Jansteen, voor te gaan wandelen met een hond. Dus we zijn hier helemaal zot. Ah. Nou, dus je bent eigenlijk ook een streekproduct. Absoluut. Okay. We zijn geopend van vrijdag van 11 uur tot 5 uur 's avonds. En zaterdag ook van 11 uur tot 5 uur 's avonds. En zondag ook van 11 uur tot 5 uur 's avonds. Dus er is heel veel wandelgebied. Je hebt natuurlijk ook het water aan het Scheld. Kun je ook heel mooi gaan wandelen. Er is hier verschillende wandelroutes, verschillende fietsroutes. Dus als je niet weet wat doen, is het hier heel leuk voor op een zaterdag, vrijdag, zondag is naartoe te fietsen, een paar productjes, een lekkere koffietje te pakken, een paar biertjes voor s'avonds. En dan s'avonds lekker te genieten van lokale productjes. Super, dankjewel. Graag gedaan.